Lieve mensen, welkom in Marta's atelier. Dit is een samen tekenen en heel speciaal voor mensen die in deze feestperiode alleen zijn, want dat wordt wel eens over het hoofd gezien, denk ik. En natuurlijk ook voor de mensen die niet alleen zijn. Ik zal dit mooie visje tekenen en terwijl vertel ik ook iets over mezelf. Tot zo. Ik verplaatste mij naar mijn tekentafel. Enfin, tekentafel, het is gewoon een tafel. En dit figuurtje, goh, dat is voor mij nogal nostalgisch. Het ging altijd in de kerstboom toen ik nog kind was. Dus dit heeft hier de tijd overleefd samen met mij. En ik hing het hier boven aan mijn statief voor de camera en de zon scheen en het was zo mooi belicht. En ik dacht, goh, laten we dat eens samen tekenen. Ik heb daar natuurlijk een foto van genomen, want anders zien jullie niet wat ik aan het tekenen ben. Wat zal ik gebruiken? Dat is potlood. Er zijn zoveel mooie kleuren in, dus ik wil het niet in zwart-wit plaatsen. En in deze tijd van het jaar dat het donker en koud is, hebben we wat nood aan kleur. Nu, dit is een Staedtler doos en daar zitten 36 kleuren in. En goh, ik weet niet meer hoeveel ik daarvoor betaalde, maar dat was echt niet veel. Dus als je wat krap bij kas zit, is dit een zeer goede keuze om kopen. Ik heb ze nog niet gebruikt, zoals je ziet, alleen de witte. Dus die zal ik hier eventjes opzij plaatsen. Als ik dit hier uitkijk. Dus je ziet, ja, er is echt wel heel veel kleuren in. Voilà. En dit is hier ook nostalgisch. Dat is vanuit mijn kindertijd. En die bestaan ook nog altijd. Dus die hebben ook samen met mij de tijd overleefd. En dit zijn Caran d'Ache, wat nu zeer prijzig is. Dus je ziet, ze zijn wel gebruikt. Dus ik zal zien welke kleuren ik nodig heb, al naar gelang. Maar je kan natuurlijk van alles gebruiken. Je hoeft geen kleurpotlood te gebruiken. Je kan ook pastelpotlood gebruiken. Waterverf, potloden. Je kan eventueel gouache gebruiken. Dat kan ook. Of gewone waterverf. Dan moet je wel zien dat je papier water kan verdragen natuurlijk. Wat heb ik dan nog bij de hand? Het is gewoon een breekmesje voor als ik mijn potloden moet bijscherpen en een kneedgom. En ik werk op gewoon tekenpapier. Dus heel simpel tekenpapier. En je kan op alles werken, op gewoon printpapier ook als je niets anders hebt. Het maakt eigenlijk niet zoveel uit. Het is een heel eenvoudige vorm. Je hebt hier een bol of bolvorm. En dan zit hier een soort S-vorm aan. Dus niet echt moeilijk. Hier in deze, of op deze foto, is het eventjes anders, omdat je het natuurlijk in perspectief ziet. En dat is juist de schoonheid. Dus, en we gaan eens zien. Je volgt gewoon
de beweging hier, wat je ziet in de foto. En tekenen is uiteindelijk niet altijd te verklaren. Het is ook een gevoel van richting, gevoel van proportie en zo. Je kan het natuurlijk in het begin moet je het echt wel gaan aanleren. Maar eens je dan de basis onder de knie hebt, dan komt uiteindelijk je gevoel bij. Dus het is ook een soort gevoel, zoals ik eerder zei, van richting. Dus ik kan nu eigenlijk deze richting of deze ronding van dit voorwerp voelen. Dus dat moet je ook eens proberen. Daarmee is tekenen ook rustgevend, denk ik. Je gaat uit dat strakke denken naar je gevoel. Dat is hoe ik het ervaar. En bij schilderen is dat nog iets meer. Als je moet uitleggen of iets moet uitleggen over schilderen, dan is dat soms niet uit te leggen, omdat je gewoon je gevoel volgt. Of je ziet gewoon wat je moet doen. Je ziet welke kleur je moet gebruiken. Je ziet welke kleuren je samenvoegt. En het is niet altijd makkelijk om dat te gaan uitleggen. Dus hier ga ik eens gaan zien hoe ver dit van elkaar zit. Dus je kan gewoon je potlood hier eventjes opleggen en oké. Het komt inderdaad tot hier. En dan komt deze vorm hieruit. Is het niet helemaal juist, mensen? Dat geeft niet, hè. We zijn veel te resultaatgericht in deze maatschappij, dus laat het nu eventjes voor wat het is. Oké. En dan heb je hier nog een soort ven, denk ik, van de vis. En hier zie je dit. Oké. En nu kan ik wel het een en het ander gaan aanduiden. Dus bijvoorbeeld waar mijn geel eindigt, waar het rood begint. Zo. Ik hoor hier rare geluiden van mijn gebuur. Die hebben 2 hondjes en 2 katten. Oké. Dan heb je hier nog het oogje. Dus normaal is het een cirkel. Maar als je het in perspectief ziet, dan wordt het een ellips. Ik weet niet hoe lang jullie al tekenen. Maar ik teken al van als ik heel klein was. Ik weet eigenlijk niet wanneer ik juist begonnen ben, mijn carrière begonnen ben. Ik herinner me wel dat ik steeds zat te tekenen aan de tafel.
En ja, mijn moeder kocht mij dan van die boeken, kleurboeken. Dan zat ik zeker in de winter stevast te kleuren. Dat heb ik altijd gedaan. En toen ik een jaar of 7 was, ja, 7, dan ging ik met een vriendinnetje naar de muziekschool. En dat vriendinnetje, dat kende mensen die daar niet veraf woonden. En na de les gingen wij daar altijd binnen. En ik weet niet of jullie dat nog herinneren. Nu hebben de kinderen een smartphone. En wij hadden een poëzie. En een poëzie, dat is, ja, als ik dat nu bekijk, een soort schetsboekje. Een vierkant schetsboekje. En dan moest je gewoon vragen aan mensen of dat ze daar een tekening wilden inzetten. En dus had ik gevraagd aan die meneer, wil je daar eens een tekening inzetten voor mij? En wat hij daarin tekende, dat was echt heel, heel mooi. Dat was een hond, een lassie, zoals wij zeggen. Ik weet niet de officiële naam van die hondjes. En toen heb ik beslist, ik wil dit ook kunnen. Dus op 7-jarige leeftijd heb ik beslist, ik wil kunnen tekenen. En toen ben ik naar de academie gegaan. Ik denk dat het hier ietsje te breed is. Excuseer. Dus we gaan hier een klein beetje wegnemen. Voilà. Dus als je die schuinte wil bepalen, dan kan je gewoon daar je potlood tegen leggen. Ja. En dan zie je direct of dat je goed bent. Oké. Dus dan ben ik naar de academie gegaan toen ik 7 jaar was. En ik heb dat eigenlijk blijven doen. Tot ja, de studies meer en meer tijd vergden. En ja, er is een tijd geweest waar ik denk misschien vanaf een jaar of 17 tot ik in de 20 was, dat ik volledig stopte met tekenen. En eens in de 20 dan kwam ik iemand tegen en die had zo van, of die begeleidde groepen, privé zo, waar ze tekenden en schilderden en ik had mij daar dan bij aangesloten. En vanaf toen ja, ben ik altijd wel blijven tekenen en schilderen. Met vallen en opstaan natuurlijk. Soms is ja wanhopig omdat je denkt van oh, ik raak hier niet echt vooruit of wat ik doe is niet goed. Zo van die ja, onnozele dingen uiteindelijk. Hij is nu iets te klein. We gaan eens zien. We gaan eens zien. Of dat de staart. Dus de staart is iets te klein. Ik kan nog eens kijken, eens meten. Ik zou eigenlijk meer moeten tekenen. En minder praten natuurlijk, maar ja. Dus net zo hier.
Dus wees niet bang van fouten te maken. Je kan altijd gaan corrigeren. En uiteindelijk gaat het om het tekenen. Ziezo. En nu kan ik daar natuurlijk kleur op zetten. En ik zal beginnen met blauw. Welke blauw is dit hier nu? Dus ik denk dat dit wel iets in die naad is. Okay. Dus ik breng eerst het blauw aan. Ik zal het natuurlijk ietsje vereenvoudigen. Anders zit ik hier binnen een paar uur nog. Maar natuurlijk, als je alleen thuis zit te tekenen, dan kan je zo lang tekenen als je wil. Met die filmpjes kan je niet zo, ja, een uurtje is wel, denk ik, de max. Zo. Dus ik zal eerst gewoon al het blauw brengen. Wanneer ik, denk een jaar of 30 was, dan ben ik naar Gent gaan wonen, omdat ik in Brussel werkte. En dan heb ik mij ingeschreven in de avondschool van Sint-Lucas. En dat heb ik dan, ja, 4 jaar uitgehouden. We zijn begonnen met ongeveer, met hoeveel was dat? Een stuk of 30. Ja, het was een enorme klas. En na 4 jaar waren we nog met 2. Dus we zijn met 2 gestopt in het 4e jaar. Want ja, je moet gaan werken en dat was 3 avonden in de week. 3 avonden. Dat was van 5:30 tot 8:30. Ik moet zeggen, dat was niet van de poes. Ik werkte in Brussel. Dus om 6 uur je bed uit. En dan kwam je pas thuis om 9 uur. En dan zondags weer de hort op. Maar ik heb het uitgehouden, dus ik ben daar wel nog altijd fier op. En dan ben ik eigenlijk een jaar gestopt met werken. En dan ben ik de dagschool ingestapt in Sint-Lucas. En ik heb daar heel veel geleerd, uitgenomen schilderen. Maar ik heb wel, dit is hier nu het is geen blauw, het is violet. Om mijn blauw wat donkerder te maken. Ik heb daar de kunstwereld leren kennen. En ik dacht altijd dat kunstenaars
wijze mensen waren, filosofen. En dan heb ik gezien, of de waarheid gezien, dat dat niet altijd zo is. Dat er heel veel grote ego's in de kunstwereld zitten. Niet allemaal, maar toch heel veel. En dat is wel eens goed om de waarheid onder ogen te zien natuurlijk. En na dit jaar, ja, met de centjes waren op, ben ik opnieuw moeten gaan werken. Dan heb ik nog, denk ik, een paar jaar schilderen gevolgd. Terug in avondschool. En na die paar jaar, dan had ik het echt, gehad. En dan heb ik beslist om echt wel mijn eigen weg te gaan. En mij niet meer te laten beïnvloeden door hoe het nu eigenlijk zou moeten zijn. Dus ik heb dat volledig van mij afgezet. En ben ik natuurlijk begonnen van, ja, maar wat wil ik daar nu mee? Wat doe ik graag? Wat teken ik graag? En dan ben ik collages beginnen maken. Teksten schrijven op het canvas. Enzovoort. Tot ik uiteindelijk, ja, besliste van ik wil echt wel dat pure tekenen. Het pure zien. En het realistisch tekenen uiteindelijk. Dus gaan weergeven hoe de wereld eruit ziet of hoe ik de wereld zie natuurlijk. Want dat is, voor iedereen ziet de wereld anders. Ik ga nu hier wat rood opbrengen. Dit is te warm. Dus het gaat meer naar het violette rood. Heb je geen violetrood, geeft niet. Kleur gewoon met hetgeen je hebt aan kleur. Zo. Wat ik wel doe is mijn kleuren apart leggen. Dus wat ik heb gebruikt, leg ik apart. Zodanig dat ik niet telkens opnieuw moet gaan zoeken naar kleur. Dus hier zit ook wat rood. Dit is nu wat warmer rood. Ik ga hier een volledige laag overheen zetten. Alles wat ik zie dat wat naar het rood neigt, ga ik onder handen nemen. Dus ja, nu ga ik echt mijn eigen gang en ik kijk eigenlijk niet zoveel naar kritiek en tenzij ik er iets mee kan doen. En ik leer ook nog altijd bij. Ik volg bepaalde mensen waarvan ik denk, ja, die weten echt nog veel meer dan ik.
Want met tekenen en schilderen, daar ben je nooit aan het einde. Dat is wel het mooie daaraan. Dat je dus altijd meer en meer kan bijleren. Het is nooit af. Ik weet niet of jullie Hokusai kennen. Dat was een Japanse prenttekenaar. Die is heel oud geworden. Ik denk een jaar of 90, 91. En ik heb daar ooit een documentaire van gezien. En blijkbaar zou hij gezegd hebben, toen hij aan het sterven was, had ik nog wat langer geleefd, dan had ik waarschijnlijk de perfectie kunnen bereiken. Nu de perfectie, waar je ziet wat deze man gedaan heeft. Ja. Dus je kan altijd meer en meer of beter worden in hetgeen je aan het doen bent in tekenen. Dit is hier een soort bruin. Dus hier. Heb je geen zin om met potlood te werken of kleurpotlood, dan kan je ook gewoon met potlood, gewoon potlood, zwart-wit. Dan moet je wel je kleur gaan overzetten in zwart-wit natuurlijk. Want ieder kleur heeft een bepaalde tonale waarde. Nu ben ik hier te ver. Ik ga hier nu eerst geel opzetten. Dus hoe meer je duwt op het potlood, hoe verder de kleur.
Dus ik kan ook eens over een andere kleur heen gaan. Want alle kleuren zetten wat in elkaar. Wil je echt die witte gedeelten of die witte delen uitsparen, dan kan je eventueel maskeervloeistof gebruiken. Ik ga hier lichtjes over. Ja. Dan kan ik deze patronen hier gaan intekenen. Zo. En dan kan ik hier ook wat donkerder kleur gaan inbrengen. Zo. En dan kan ik ook nog eens over het blauw heen. En ik zie hier ook wat bruin in het scheel. Dus als ik een bepaald kleur heb, dan probeer ik te zien waar ik dit kleur overal in de tekening zie. En breng dat dan ook overal in de tekening aan. Dus ik blijf kijken naar het geheel. Dus hier zie ik een heel deeltje vaal rood. Zijn jullie soms kerstmisfans of fan van oud en nieuwjaar? Ik ben daar persoonlijk niet zo erg voor. Maar er zijn mensen die daar heel fel naartoe zien. Maar ik persoonlijk ben altijd blij als de ganse kerstperiode voorbij is. En dan komt het licht terug. Licht, dat is voor mij wel heel belangrijk. Dat er licht is.
De donkerte, dat is voor mij het slechtste. Kou, wel ja, kan je gewoon een trui aandoen. Maar licht, ja. Artificieel licht is nooit hetzelfde als het zonlicht natuurlijk. En dat is voor mij wel moeilijk. Ieder jaar opnieuw. Dat gebrek aan licht. Dus hier is het veel meer donker. Dus je hoeft geen schrik te hebben om kleuren over elkaar heen te brengen. Ik zal eens zien of ik hier iets donkerder heb van kleur. Of misschien wat zwart bij. Wat dat dit doet. Ik wil toch wel een beetje meer contrast. Hier heb ik rood. En nu ga ik hier iets proberen wat ik nog nooit heb geprobeerd. Dat is een blender pencil. Ik was eens benieuwd hoe dat dit werkt. Kleurloos houten potlood op wasbasis. Ideaal voor het doezelen en verzachten van tekenlijnen. Hout van het certificeerde verantwoorde beheerder Wouden. Oké. Ga je zien. Heel raar. Kennen jullie dat? Een blender potlood. Kijk, als ik hierover ga, heb ik de indruk dat inderdaad de kleuren zich gaan mengen. Het wel hard gaan duwen. Ik
hoop dat mijn simpel tekenblad het uithoudt. Ja, inderdaad, de markeringen kan je op die manier blijkbaar wegwerken. Ja. Moest ik nu eens een doezelaar gebruiken, kijken of dat het hetzelfde effect heeft. Ja, ik denk met een gewone doezelaar gaat dit ook wel, heb ik de indruk. Dus mensen met een doezelaar gaat dit ook hoor. Oké. Nu ga ik hier en daar ook nog wat schaduw aanbrengen. Ondertussen heb ik nog wat kleur bij opgebracht. Ik heb ook een takje bijgetekend. Je kan ook een achtergrond bijtekenen. Laat je fantasie gerust de vrije loop. Wat ik wel nog eventjes wil tonen. Dus ik heb hier een wit potlood. Maar als ik natuurlijk hier dit wit opnieuw wil uithalen, ja, dan gaat dit niet zo makkelijk. Moest je nu bijvoorbeeld pastelkrijt hebben, dan kan je dit wel met pastelkrijt doen. Dus dat gaat wel. Maar je kan, als je dit in huis hebt, dit is een witte plakkaatverf. Dit hier is een waterbrush of een waterborstel. Dus hier zit water in. Mag doorgaan eens. Voor wie dit nog niet kent. Dus je vult dit gewoon met water. Je draait het natuurlijk weer aan. En dan kan je een klein beetje wit nemen. En kan je opnieuw wit gaan opbrengen. Dus je kan echt alles doen wat je maar wilt in je tekening. Maar zoals ik eerder zei, wil je echt je wit blijven behouden, dan is het misschien beter om dus gewoon met maskeervloeistof te werken, zodanig dat je het wit van je blad blijft behouden. Ziezo. En
klaar is dit visje. Dus laat gewoon je creativiteit los op dit voorwerp. Wees absoluut niet bang om fouten te maken. Iedere tekening wat we maken, dat geeft ons een klein stapje vooruit. En zo zijn we tot een einde gekomen bij ons samen tekenen. In ieder geval, beste mensen, ik wens jullie allen heel mooie feesten toe. En ik hoop jullie terug te zien in 2025. Dag!